Kun je wat vertellen over het ontstaan van het Boetenveld? Ja? Nou, het Boetenveld dat heeft al een hele lange historie. Alleen in zijn huidige vorm staat het er nog bij leidt als Oorland, met Rijt en Sompen en Bjemmen. Dat stamt nog vrij uit het recente verleden. Heel vroeger werd hier een heel groot heegveengebied, maar dan moeten we eeuwen en eeuwen weer om. Voor enkele honderden jaren is er turf uitstutsen en daarna heeft men het landschap wat aan zijn lot oorlitten. En pas in recentere tijd heeft het de status gekregen van natuurgebied. Wat is het visgegeren Saloon momenteel? Nou ja, je moet natuurlijk een keuze maken waardoor je met zo'n type terrein. Het is hier moerassig en wierd. De mogelijkheden zijn beperkt. Ten meer omdat de Sippenvinnik nog een eiland is, dus je kan er alleen nog maar via het water kan je er komen. En dat beperkt je natuurlijk in de mogelijkheden. Daarom is besloten voor een Ierwetline om de Sippenvin als eilandgebied om dat te begrazen. Dat wil zeggen, het is een 100 hectare groot eiland en daarin op dit moment een stuk of 6 Schotse hooglanders en 6 exmoorponies. En die 12 beesten die moeten er eens voor zwaaien dat het gebied toch wat een iepen structuur had. Zo'n je de beesten er net in loslaten, dan gaat zo'n omgeving toch spontaan verhoort het heel gauw in moerasbos. Nu is daar natuurlijk op zich is op natuurlijk bos niks op zin. Maar dankzij die beesten die daarin omrennen en fretten, die daar natuurlijk hun sporen nalitten. En deze beesten rennen hier het hele Ieroen in dit gebied. Zorgen ze ervoor dat het toch een parkachtig onschijn krijgt. Dus hier daar toch wel spontaan bos. Maar op orenplakken werd ze regelmatig fretten. Daar krijgen de jonge bjemkes geen kans en daar bloedt het iepen. Dus dan krijg je een gevarieerd landschap en dat is eigenlijk de bedoeling van dit terrein. Ja, bij deze plassen, dat zijn de Jeltje-kolk, dat is een hele grillige, warme waterplassen, oude petgaten die onderling in verbinding staan. En er zit hier en daar eilandjes in en daar groeien toch zeldzame planten. Kijk als die vaste sneeuw die hier op de voorgrond zitten, stenen, met die bruine pluim erin, dat is galligaan. Dat is de Nederlandse naam, galligaan. En dat is toch een hele zeldzame plant. Want die kan alleen nog maar groeien in het terrein waar het water scheen is, hard van scheenwater. En je vindt hem alleen nog maar in een handje van natuurgebieden in Friesland. Zat je hier nog rondzogen dat we traaien in, wie dat dan gewoon grijden, Gersland. Toen was ik naar Meent en dan is er stoppen met het Meent. En dan is het hartstikke ongelooflijk dat je deze werken bij hem zorgen dat hij zelfs in het traaien hier al 3 meter heeg worden. Dus het is als net leuk dat het tot voor kwart nog grijden weer. Maar dat is kenmerkend voor het leegveenmoeras, dat de ontwikkeling razendsnel is. Het is zelfs zo dat die veenpakketten wat dikker worden en een mees rent er doorheen, dan kan je zelfs na 2 jaar de voetstappen nog zien. Oorspronkelijk, de naam zei het al, komen ze van de Schotse Hooglanden. Het is dus een lokaal ras wat heel vroeger op een hybriden broekt was. Dat is een eilandengroep vlakbij Schotland en later over het hele vasteland van Schotland. Dus daar heb je nog een protte, rotsachtige groenhellingen die je normaal net gebruiken kennen voor de landbouw. En daar waar dan dit vee weiden. Eigenschappen van Schotse Heelanders en daarom hebben wij ze is het feit dat ze heel sober en taai zijn. Ze kennen dus met minimale hoeveelheden voedsel tot leven.
En belangrijker misschien nog, dat ze een grote weerstand hebben in extreme waarinvloeden. Dus kelt en harde wind en wetter. Daar ben ze helemaal op afstemd, dat hindert hun niks. Een hinder dat zeker weer op een hele andere manier zien fretten als een kool. Dus als een terrein voldoende grut is, dan hebben we er meerdere veesoorten, meer beestensoorten in. Omdat dan elk beest zijn stempel wat op zijn terrein drukken kan. Deze Exmo-ponies die rennen hier al vanaf 1982. Toen ben ze geïmporteerd uit Schotland, waar een lietsgroepje. En verder ben dat de nazaten die hier rennen. En die beesten die voldoen is reusachtig goed bij het natuurbeheer. Het zijn hele sobere beesten, nooit ziek. En ik bestand in werkelijk alle klimaatomstandigheden die je maar bedenken kan. Zelfs verschillende 11 steden, toch winters, hebben ze hier rond. Een voorbeeldje om dat wat te illustreren is misschien. Vanaf 1982 maakte ik deze beesten naar mij. En in die tijd ben zeker meer dan 100 valtjes geboren. Maar ik heb het nog nooit gezien dat er een valtje geboren is. Dat gebeurt altijd in de nacht. Dus het toont ik wel aan dat ze nog toch heel dicht bij hun wilde voorouders staan. Het gebied heeft zich heel snel ontwikkeld en waar gaan we uiteindelijk heen met dit Ottema Wiersma reservaat? Ja, die spontane ontwikkeling en dat zal in eerste instantie leiden tot spontane moerasbosvorming. Maar als het nog 10-tal jaren verder gaat, dan is de verwachting dat het veenmospakket steeds ongroeit en ongroeit. Het terrein wordt dan nog steeds wieter. En op een langere termijn dan kan het zelfs wezen dat alle bijen spontaan weer neergaan. Omdat het te wierd en te zoer wordt door die veenmosontwikkeling. En dat je weer een heegveengebied krijgt. Maar dan praten we misschien wel over een paar 100 jaar. Ja, dan ben we weer terug bij af. Dan kan de cyclus opnieuw beginnen.